Wat hebt u dit jaar al gezien? Bedrijven die ik niet ken, maar wel tot mijn doelgroep behoren. Onder andere een funderingsbouwer. Mm-hmm. Bedrijven die zich bezighouden met parkeersysteem. Waarbij je ook wel te maken hebt als verkopend, als reizend verkoper. De ontwikkelingen van instortbare kokertjes die gebruikt worden in betonbedrijven, die we ook kunnen leveren. Dus ja. Een aantal leveranciers en een aantal klanten kom ik wel tegen. En zoals wat u zegt, die instortbare kokertjes, is dat echt een trend? Of wat zijn voor u de trends qua producten? Ik denk dat aan de ene kant de nusbedrijven hogere eisen gaan stellen aan hun product. Ze leveren gas, ze leveren water, kaaien, elektra, etc. Maar gas is een belangrijk product, dat moet op een veilige manier worden binnengebracht. En niet een buisje verlijmen, maar een buis uit één geheel. En de fundering is weer een rustpunt in dat één geheel. En daar worden dus niet meer gaatjes geboord met een plug erin. Maar er wordt een paneel, een buisje ingelijmd of ingegoten, wat een machetsluiting heeft. En dat kunnen we ook maken. Dat zorgt voor een veiliger transport. Ja, veilig en water- en gasdicht. Ja. Dat is belangrijk. Ja. Wat valt u op de beurs? Zijn er bijzonderheden? Enorm druk. Enorm druk? Enorm, ja. Vind ik wel. Veel scholieren en mensen die ook ouderen zijn komen uit gemak even kijken. Mm-hmm. Maar ook de mooie presentaties. En de veelheid van producten. Dat er meerdere bedrijven zijn met hetzelfde product op een eigen manier van presenteren. En een mooie royale beursaanbieding, dat zeg ik.